Friesland Doc staat de komende 2 uitsturingen in het teken van Oeral. Dit theaterfestival op Terschelling bestaat 30 jaar. Het is het grootste locatietheaterfestival van Europa. Vlietnier volgen André van der Hout, Triater en de fanfare-punkband De Kift op Oeral. Bij het maatje van een voorstelling Master en Margarita. En hij ging op ziek naar het Oeral-gevoel. Regisseurs Ira Jutkoskaya en de muzikant Ferry Heijnen, die zijn hier te gast. Fijn dat jullie er zijn. Het is gebaseerd op het boek De Meester en Margarita van de Russische schrijver Michail Bulgakov. Leg mij nou eens kort uit waar het over gaat. De voorstelling gaat over over eigenlijk duivel die met zijn gevolg ergens neerstrijkt. Een soort circusopstelling, variétéopstelling, die daarin laat zien hoe de mensen nu leven. En op zoek is naar passie, ware liefde en iets waarmee hij die geregelde samenleving kan ontregelen. En die passie vindt hij in persoon van Margarita, die treurt om haar verloren liefde. En hij geeft haar een kans om de minder terug te krijgen. Ferry, jullie komen met bijzondere instrumenten. Nou ja, we werden gevraagd om het gevolg van de duivel te spelen. En toen heb ik het hoofd gebroken over wat nou het meest helse instrument op aarde zou zijn. En dat is volgens mij het draaiorgel. Acteurs en actrices van theater musiceren ook. En ja, zo is het eigenlijk één groot ding. Dit is Radio 1. AVRO. Het is wat. Dit is Opium, het cultuurprogramma van AVRO met Hans Smit. Maar hoe... 3 dagen geleden uit Moldavië gekomen. Ah ja? Ja. Ken jij dan ook... Ja, hoe heet hij nou? Dat is een goede gast, maar ik ben zijn naam kwijt. Die is ook wel veel... Die doet wel veel met Russen. En muziek. Vroeger was hij zelf ook muzikant. Nee, ik weet het niet. Ah. Ken ik hem niet. Nee. Ah, Stalin dan, maar die ken je wel. Stalin ken ik. Beter als ik ze zou niet kennen. Stalin.
Ja, dat zou beter zijn. Ja, iets van de Master en Magdalena, kijk dat? Margarita. Margarita? Van Bulgakov. Ja, Ja. natuurlijk. Het is een geweldig boek. Nou dat spelen ze. Wauw. Het is theaterstuk. Ja, maar het zijn muzikanten. Ja, Die zijn dus geïntegreerd. Die moeten ook acteren. heel bijzonder. Nee, het is een prachtig boek. Er is een mooie film in Rusland gemaakt. Oh ja? Ja, Master Margarita. olie. En als hij er eentje vond, dan schreeuwde hij: moordenares, jij zit in het complot. Moordenares, jij zit in het complot. Dan rende door soepele stegen en over brede pleinen. Hij rukt de deur uit en hekte zijn raam open. Ja, en Ferry, hier hebben wij de koor niet, hè? Hier Volgens mij zit hij wel, toch wel hier. Nee, we hadden ook in de eerste Berlioz zitten in en in de tweede niet. Hier kan hij gewoon door. Ja, maar die eerste, de tweede doe ik toch... Dit is toch die wilde waarbij ik rondloop, of niet? Nee, dit is de tweede. Oh, sorry. Ja, dan heb ik hem. Dan heb je hem. En eigenlijk wil ik jullie uiteindelijk helemaal naar voren hebben. Dit of zo? Ja, maar dan met het gezicht naar mij toe. Nee, staan. Kunnen jullie even bij elkaar komen hiervoor? En iets meer
Die kant op, iets meer die kant op. Kunnen we nog een keertje vanaf opkomst, Ivan? Onze meest geliefde redacteur is vermoord. Moord! Echt iemand anders laten doen. Vrouwen! 5 minuten voor einde samen. Vrij, ik ben naakt, glanzend zilver onder de maan. Ik vlieg hoog boven Moskou, ik ruk me los om jou. Zien elkaar om middernacht met volle maan. Ik vergeet hoe het is om alleen te zijn, als ik weet hoe te leven of dood te gaan. Die wil je ook meezingen dan? Die was laag. Toen zeiden we, laten we die dan hoger pakken. En dan zit ik een octaaf hoger. En dan wordt het opera. Dus ik zit te zoeken van waar kan ik mijn power in kwijt. En dat is wat ik zoek. Oké. En heb je die nu gevonden? Nee, want dat kan ik nu niet beoordelen. Ik ben nu aan het horen van wat ze lijkt. Nog een keer deze twee dingen doen? Ja. 1, 2, ik ben vrij, ik ruk me los, ik schud de kleren van mijn lijf. Ik vlieg hoog boven Moskou, ik ruk me los om jou. We zien elkaar om middernacht met volle maan. Ik ben niet gewend alleen te zijn, ik moet leren leven om dood te gaan. Die rechterknop, boven is dat rechterknop. Of 621. Nou, dit kunnen we wel zingen, dit nummer. Ja, dat is goed. Maar het is een heel bijzonder verhaal. Ja. Want zij was verliefd met een man die geschreven verhaal over Jezus Christus. Eerder. Zij was eerder verliefd op die man? Ja, precies. En nog steeds verliefd. En zijn naam is Master. Ja? Hij heeft boeken maar geschreven. waarom is ze niet met die man dan? Omdat die man verklaard als gek in Moskou. In die tijden van Stalin. Ja? Hij was gestuurd naar psychiatrische inrichting. Ah, dus hij is weg. Hij is weg, precies. Ja, en zij Maar heeft zij droomt over hem nog steeds. Ja. En toen zij gaat deze nacht meemaken,
toen Devil neemt alle margaritas van Moskou. Allemaal? Hij kiest van alle margaritas één. Eén uit? Van 900 hij kiest één. En die moet doorstaan door de heel moeilijke, pijnlijke nacht. Met veel prachtige dingen, maar die doen heel veel pijn en bloed. En ze moet ontvangen alle mensen die doodgegaan, ooit veroordeeld, geëxecuteerd. En zij alle komen naar de bal, naar de feest op die nacht. En zij moet iedereen ontvangen. En zij wordt koningin van de bal. En op het eind, Devil stuurt hun naar ergens naar prachtige, weet niet, naar de space. Het is een heel mooi verhaal. Ja. Voor die verhaal kon je krijgen 10 jaar gevangenisstraf, vroeger. Vroeger, die dat schreef? Waarom? Yes. Omdat het is met buitenaardse krachten. En dat is alles tegen communisme. Yes. Ben je hier morgen nog? Morgen vertrek ik. Ah, dan kan je het niet zien. Nee, helaas. Ah, dat had mooi geweest voor jou. Ja, het is wel mooi geweest. You see, I'm ragged, and I'm dirty, and old, and I wash my clothes in salt water down by the riverside. My clothes don't get dry, but I don't mind. I'm dirty for what it's called. I'm just a dirty dog. Raz, dva, drie, sprong! Veel plezier allemaal. God zijn met ons, godsamme. Dames en heren, welkom Volkom. Welkom, welkom, welkom Volkom. Ik kwam laatst een vriend van me tegen. Ik vroeg hem, waarom kom jij in onze voorstelling? Want de helft van het eiland is al wezen kijken. Nou, zei hij, dan woon ik toevallig op de andere helft van het eiland. Dus, begin nu iets maatje wat alleen maar in theater kan. Iets meemaken wat alleen maar in het theater kan. Ze had een bos van die afschuwelijke gele bloemen bij zich. Zwarte jas en gele bloemen. Een gele vlek midden in de drukte. Vind je mijn bloemen mooi? Nee, ik hou van rozen. De liefde overviel hen als een moordenaar in een steegje. Zo slaat de bliksem in. Zo wondt een dolkmes. Nog steeds krimpt mij het hart samen bij de gedachte wat Margarita doorstond toen zij de volgende dag bij het huisje van haar meester aankwam en ontdekte dat hij opgesloten was.
Ira, Eelco, Arnold, 29. Marijke. 10 mensen vis? Ja. Geef er meer. Nee, zeker niet. Nee, maar dat is lekker gewoon. Ja, oké. Gamba's moeten dan drie van die pakken gamba's nodig. Ja, van een pond. Hè? Ja. Mooi, hè? Een beetje scaly of zo, weet je wel. Gewoon met groen, dat er leuk uitziet. Fraai, hè? Fraaitje. Champignon. Champignon. Professional. Oké. En dan komt er helse muziek. Nou, dat kan gewoon, dat kan alles zijn natuurlijk. Ja. Dat wordt onderbroken door Pushkin. Ja. En dan komt er een lage, rustige muziek, lyrische muziek. Oké. Dat is eigenlijk dan weer die muziek van die kaart. Die zou nog een keer terug moeten komen. Oh ja, ja. Is goed. Ja, dat zou wel gaaf zijn. Vet. Plus kaart. Hier, ken je dit? De geluidskaart. Deze. Ja, lekker. Wie is dat? Van de kip? Maar voor mij is het van dat je onderdeel bent van het geheel. En de spirituele ecologie. Nou ja, zo zou je het kunnen noemen. Andere mensen die noemen het van het wordt door God bestuurd of zo. Of, we begrijpen toch die andere werelden niet. Stel je voor dat er toch dan iets van een wonder zou zijn. Dat speelt bij mij altijd. Wat versta jij onder een wonder? Iets wat ik niet weet, maar wat wel als bijzonder ervaren wordt. Ja, ja. Wat een goddelijke oorsprong heeft. Ja. Dat. En dat heb ik van mijn grootmoeder, denk ik. Ja, ja. Nou ja, het zit bij jullie ook in de familie, want ik hoorde Winnie ook zeggen. Ja. Ja. Absoluut. Tre acte. Kim begini. De tre acte. Kim begini. Van inhouden. Zelfmoordenaar, gifmengster, hoerenmadam, valsspeler, beul, verrader en verkrachter.
de jacht. Wat voor gedachten zich van Ivan meester maakt. Hij draaide in het rond als een dolle hond. Hij rook aan voorbijgangers. Hij schreeuwde dat iedereen op moest passen voor een stel gevaarlijke terroristen die mensen liet onthoofden door de tram.